naar je campagne met het waardgevoel beter onder de man brengen. Waarbij nieuwe toerisme stromen komen, maar net om het drukker te maken, maar om het passend bij de watten te houden. En de grootste oliemaatschappij in de wereld haast het op Frieske uitvinding. Goejoen, dit is Kijk op Friesland van tongens de 4 april. De promotie van het waard ken en mat beter. Dat is het boodschap op een grote conferentie over het waardgebied in Stedskaalborg de Harmonie in Ljout. De geur van de zoute zee, de vogels die het leven maken en de wegen die het op het strand klappen. Het ziet ik wel bekend als het waardgevoel. Maar het gebied is kwetsbaar en heeft de waardvereniging ben er te meer mensen van op hechten. Hoeveel mensen gaan het net nooit wat, gaan op de boot zitten en hebben eigenlijk helemaal net eerst het idee hoe uniek dat gebied is. Dus daar moeten we meer bij beloeken. Daar komen naaien, die gaan niet zo zwemmen met hinders op Oosterend op Skilge. Maar de waddenproducten, de zilte tilt is al in aanmerking kwam, nachttochten, maar alle dingen die net verstorend binnen, maar die de beleving versterken. Een speciale campagne wordt daarom van de middag gelanceerd. 3 toeristische organisaties uit het noorden van Friesland willen dat toeristen op het waard meer rekening houden met het kwetsbaar gebied. Maar net om het drukker te maken, maar om het passend bij de watten te houden. Dat is best ingewikkeld. Daar gaat het de hele dag over. Ja, en het is een vergroot erfgoed, hè. Het is de enige in Nederland die natuurvergroot erfgoed. Het gaat net om meer, maar het gaat om oors. Daarbij je het nieuwe website. De provincies Noord-Holland, Friesland en Greensland loeken daarvoor de beurs. En ik het waardfonds betel het mij. Grote opluchting bij de meiwerkers van Neushoorn in Ljout. Na een lange tijd van onzekerheid werd juist de jong bekend dat de gemeente hier toch 2 ton extra aan het poppodium in Noord-Ljout. De zwargen binnen voor eerst even voorbij. Het wie hier een spannende tijd van de meiwerkers van Neushoorn, maar joet is het feest. Het was vooral opluchting. Dus we zijn heel erg blij en dat is wat we ook vandaag even vieren. Dat er een eind komt aan toch wel een lange periode van onzekerheid over het komend jaar. Dus over 2020. Dus daar zijn we heel erg blij mee. Maar het is nu wel voorwaarts mars en doorpakken. Een krappe meerderheid stemde in met de extra financiële bijdrage voor 2020. Maar de Nijke Neushoorn net nog eens een klapje bij de gemeente. De gemeente stuurt erop aan dat de directie van Neushoorn en Skaalborg de Harmonie een plan maakt voor een gearworking. Ik sta daar heel positief tegenover. Ik vind dat je dat ook moet weten. Het is wel eerder over gesproken, maar 6 jaar geleden, toen bestond Neushoorn nog niet. Nou, met 2 huidige organisaties vind ik prima dat we kijken van wat zou dat kunnen opleveren. De Harmonie staat positief in een gearworking met Neushoorn en is dan ook benijd naar de uitkomsten van het onderzoek. Het hazenbedrijf Foru Solution had goede hoop dat ze de komende dagen een grote wadder binnenheljen in Saoedi-Arabië. Foru had een machine uitgevonden die het op zee olie opbrommen kan. De directie reizigt dit weekend af voor de onderhandelingen. Het idee voor de skimmer ontstond in 1989 na aanleiding van de ramp met de olietanker Exxon Valdez. Ingenieur Wim Schuur kwam uit het idee voor een apparaat dat olie op zee oprommert. Schuur leeft het intussen net meer, maar zijn ideeën binnen verder uitwerken door de Joodse directeuren Bert Sieminga en Koos Tamminga. Zij leeuwen heel erg in haar concept. Het heeft een hele hoge capaciteit en een heel hoog rendement, maar het kan ook werken op golven. En meestal binnen oliespils binnen op zee en dan heeft je dus nodig dat een apparaat op golven werken kan. Dit weekend vlucht de directie naar Saoedi-Arabië om te praten met Aramco, de grootste oliemaatschappij in de wereld. Na een paar demonstraties is die tegen interesseren rekken in de skimmer, mogelijk om op al haar tankers te zetten. Voor het bedrijf binnen het cruciale dagen, en waarwit zal dit Lietse dobberende apparaat in de toekomst helpen bij het oprommen van grote olievlekken op zee. En dit wie Kijk op Friesland, zoek voor meer nieuws op omroepfriesland.nl of de Omroep app. Nog vlekje.